Wat weer er gebeurt met de kachel? Die omwaait, hè? Ja, hij gaat alleen nog rijden. Al het hout erop naaien. Jeske, kom hier maar. Een beetje naar achter. Maar vooral altijd zo, joh. Altijd trek wat oors. Ik ben de Ines echt heel erg ziek. Goedemorgen, na je dij een mooie vlog. We zijn de kachel weer een beetje normaal op uit zijn zaken. Wat weer er gebeurt met de kachel? Die omwaait, hè? Ja, hij gaat alleen nog rijden. Al het hout erop naaien. Ja? Springt er net al in. Ja, gelukkig maar. De bal? Wat doet hij het heel dag? Nou, we zeggen hoi. Hoi, hoi. Bal, shit, zaak heel voor de bal, hè? Ik denk ook weer helpen. Ja, ik zal je even helpen. Shit. Oh, hier is glas. Hier is, je moet alle draaien de bal, hè? Shit. Kan ik die lietsbal pakken, hè, nog? Ja, ik ben bang dat Jesse niet kapot weet hoor. Of ik pak die nog, die witte. Ja, de waterkistje staat er heel dicht bij. Jesse, kom hier maar. Een beetje naar achter. Zo. Hier de bal. Kom maar Hilda, zie je nog een bal? Hier de bal. Kom Hilda de blok, hè? Bal. Zie hier de bal. Hier de bal. Hier de bal. Daar rijdt hem hem, hé. Alles er weer in. Dat is shit, hè? Heel lekker mooi. Ah, nou gaan we hier alle je bal. Nou, nou net goed komt, dan weet ik het ook meer. Dit is je bal. Bal. Zie je bal. Bal. Deze bal. Die. Yes, ik pak heel niet een bal. Maar Jeske zelf heeft een bal, ja. Hij had al een bal. Oh. Allemaal van hetzelfde af. Hey. Hey, hoi. Drie keer, dan krijg je de bal net meer. Jessica. Jiske net wat. Tja. Shit, het weer. Laat ik Nora, hè? Moet je heel tijd horen, bal, hè? Maar vooral altijd zo, joh. Altijd trek wat oors. Is dat een mooi bal hier dan? Oeh. Wat heerlijk, jongens. Uiteindelijk weer een beetje gewoon normaal waar. Geen hudde wien, geen Rijn. Gewoon lekker het centje erbij, we net in een jas hoor. Echt heerlijk. Misschien dat we aan nog even op een paard gaan. Ik heb wel zin om nog even langs wat kringlopen of zo. Maar ik weet net dat er nog wat eten is. En tot hoe laat. Dus maar een shit. Vind je dat muziek? Oh. Hé, eens kijken. Nou klaar. Wat doet het hondje? Wat zei je, Eske? Woef, woef? Woef, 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 woef. Wat een loerder? Hij is de set op loerder, hè? Nou, de laatste beelden die Jim zien ha is dat we alle lekker boeten winnen en dat Jelke dwaan wie mij de kachelboeten weer oranje te zetten. Hartstikke mooie mannen wie dat. En ja, toen hingen we direct zo over van hey, wat zit familie dwaas, naar de kringloop, dit en dat. Maar ik ben er ineens echt heel erg ziek, misselijk, spuien, gewoon totaal net fit. Dus ik ben op bed geroept. Zaken die had hier op de buurt mijn boyjonkje boten. En Jelke had mijn Ildo nog lekker verdiend. De orendags wie ik eigenlijk echt nog steeds niet helemaal fit. Oh, en wacht, je telefoon. A few moments later. Nou, dus echt een paar dagen echt net fit was. Ik ben al inmiddels, nou dat is
Ik ben nog 4 dagen verder. Eigenlijk ben ik nog heel tijd net fit. Ik ga haast geen eten ben, constant misselijk. Ik ga nu inmiddels speeltjes krijgen, zin misselijkheid. En nou, waar het precies bij komt, zeg het maar. Ik weet het ook net. Dus dat zullen de verdere onderzoeken wel uitlezen, hoop ik. Dat we daar wat aan de wang kennen. Dus nou ja. Ik had dus die vlag net heel door armheidje kennen. En ik keek natuurlijk zo, hey, smiek die daar voort. Maar ja, ik vond het wel een heel mooi moment om lekker... Nou, Ildo eigenlijk voor het eerst echt boetenbordjes, zeg maar. Hè, die kon nou natuurlijk rennen op haar leesjes. Die nooit meer uit mij. Ho! Die lezen met hele dagen aan. En ja, lekker met Jelke even boeten en die houtblokken. Dus het was zo'n mooi mannen. Dus ik wilde toch... ik vond het zonde om die vlag heel door voort te smieten. Ik wil hem nog wat zitten. Ik ga hier... het is hier zo warm in de huis. Dus ze willen helemaal even. Maar hier een heel even blonk van Heid Mem. Er zit in... Betterskip, hart van die leefsheid en mem. Oh. En hier nog een hele mooie. En daar staat in hartelijke groetnis van die collega's van de PK. Nou, dat is, ja, dat doet meestal wel heel goed dat er om je tacht wordt, zeg maar. Dus dat is wel heel mooi. Ja, ik ben net deerziek, maar ik ben lang net fit. Dus het schommelt even tussenin. Ik kijk heel soort levenreacties op Facebook en op YouTube en Instagram. Dus ja, hartverwarmend. Dus dank je wel. En nou, zoals ik zei, ik houd je wat op een hechte. De vlagjes ben misschien wat kwarter. En ja, ik maak wat minder vlaggen. Want dat is dan even net het belangrijkste. Dit is het belangrijkste. En mijn zoon natuurlijk. Dus, maar ja, ik houd je hem op een hechte. Nou ja, ik zou zeggen, vond dit alsnog een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauw tomkom omheen. En via het net de chill app te downloaden van mijn tablet en telefoon. En dan zoek ik ze een nieuwe chitsvlog. Wat zijn jullie al? Hey hoi!